Dit is een makkelijk bavrois recept voor twee personen. En een bavrois is op basis van gelatine en niet op maïzena zoals een gewone pudding. Je begint met het vermengen van 8 gram gelatinepoeder samen met een scheutje water. Dat los je op. Vervolgens klop je 250 ml slagroom lobbig met 50 gram suiker. Dan ga je verder met verhitten van 250 ml melk, 50 gram suiker en de opgeloste gelatine. Nou, dat breng je aan het kook. Vervolgens haal je van het vuur en zet je in het ijswater en dat roer je dan door tot het dik begint te worden. Daar voeg je de lobbig geklopte slagroom aan toe. Dat is de bavrois. Vervolgens vermeng je een scheutje Tia Maria met 1 eetlepel oploskoffie. Dat voeg je dan toe aan de helft van de bavrois. Dat is eigenlijk de koffie bavrois. De andere helft vermeng je met een scheutje Cointreau. Vervolgens pak je een puddingvorm en die kwast je in met olie. En die bestuif je vervolgens met poedersuiker. Daarin schep je dan eerst de koffie bavrois. En vervolgens de overige bavrois op smaak gebracht met Cointreau. Dat strijk je af en dat zet je in de koelkast. Dek de bavrois natuurlijk wel af met huishoudfolie. En na 3 uur kun je genieten van deze heerlijke bavrois.